Zo, som 73. Ja, ik ga me laten zien. Ik heb naast me mijn schrift liggen om te kijken of ik niet ook verschrijvingen of van die stomme foutjes maak. Dat vind ik zonde, want dan denken jullie, hè, wat doet ze nou? We beginnen met vraag A. 3xy, en dat in het kwadraat, plus 5x kwadraat, y kwadraat. Wat je hier doet, is ja, hopelijk zien dat het uit twee stukken bestaat. Dus je hebt hier twee stukken. Zo. Als we dan kijken naar het eerste stuk, wat moet je daar doen? Daar moet je doen de 3 in het kwadraat, de x in het kwadraat en de y in het kwadraat. Jullie vorig jaar nog van mij geleerd. Maar ik kan me voorstellen dat het weggezakt is. Dus het is wel fijn als jullie docent daar opnieuw aandacht aan besteedt. Dan krijg je hier 3 kwadraat, x kwadraat, y kwadraat. En dan plus 5 x kwadraat, y kwadraat. Nou, dezelfde dingen mag je samen nemen. En als ik nu kijk, dan zie ik dat ik er hier 3 van heb. En hier heb ik er 5 van. Maar dat zijn dezelfde dingen. Dat zijn dezelfde dingen. En dezelfde dingen mag je samen nemen. Dan verandert er niks aan die dingen. Dan tel je gewoon hoeveel heb ik er. Nou, dit is x kwadraat, y kwadraat. Dat is zeg maar een soort ja, combinatie. Ja, zou ik het noemen? Ja, combinatie mag je in de wiskunde zo niet noemen. We doen maar even combinatie. Dat woord hebben we tot nog niet gehad. Het is zeg maar even een combinatie. Nou, dus we hebben hier dus 9x² y² plus 5x² y². Dan kom je uit op 14x² y². Dan gaan we naar vraag B. Denk dat ik het een van de leukste onderdelen van de wiskunde vindt. Maar zo. A kwadraat tot de derde is. Nou, dit is machten van machten. En dan doe je dus hier 5 kwadraat a tot de derde in het kwadraat. En hier doe je a kwadraat tot de derde. Ik hoop dat jullie zien dat dit twee losse stukken zijn. Dat de min hoort bij wat erachter komt. Hè? Nou, hier krijg je dus 5 in het kwadraat is 25. En a tot de derde in het kwadraat is 6. Maar je mag best zeggen, ik denk dat jullie docent het goed vindt. Maar dan moet je echt eventjes vragen weer. Of je het ook zo. Ja, dit is eigenlijk wat je doet. 5 kwadraat en die a tot de zesde eraf, a tot de zesde. Met andere woorden, je hebt hier 25 a tot de zesde min a tot de zesde. En dan kom je dus uit op 24 a tot de zesde. Dan gaan we naar C. Ik denk dat deze tussenstap niet hoeft, maar dat weet ik natuurlijk niet. En dan moet je even vragen. Dan gaan we naar C. 5 a tot de derde in het kwadraat weer. Nou, die hebben we net gehad, hè. Keer, maar nu doen we keer a kwadraat tot de derde. En dan krijg je dus 5 kwadraat a tot de zesde. Hè, want a tot de derde is nog 2 is a tot de zesde. Keer a tot de zesde weer. Nu krijg je dus 25 keer a tot de macht. En dan gaan we bij machten keer is het exponenten optellen. Dus je krijgt hier a tot de 12e. Het antwoord hier is dus 25 a tot de 12e. Dan gaan we naar. Oh, ik ga naar de volgende bladzijde. Moet ik natuurlijk niet doen. We gaan naar de volgende vraag. Even kijken hoor. Dat is D. 3 keer 2 x kwadraat y tot de derde. Eraf 5x y tot de derde is gelijk a. Nou, hier krijg je dus 3 keer. En dan komt het gebeuren, zeg maar. En hier werkt dat ook zo. Dus dan krijg je keer 2 tot de derde, x tot de zesde, y tot de derde. Ik loop hem even na hoor. Ja. En dan krijg je hier eraf 5 tot de derde, x tot de derde, y tot de derde. Ik denk dat jullie docenten het belangrijk vinden dat jullie derde machten uit je hoofd kennen. Ik weet niet zeker, maar ik ga ervan uit dat ze. Ik denk graag dat ze willen dat jullie dit gewoon kunnen zo. En dit is 3 keer 8. X tot de zesde, y tot de derde. Zo. Ik deed nog niet helemaal in de juiste volgorde opschrijven. Ja, ik begon achteraan. Dat is gewoon niet netjes. Maar dat kwam nog wel laten zien of jullie, ja, dat je dat wat die 5 tot de derde weet. Ik doe het even zoals het helemaal hoort. Zo. Bestaat uit deze stukken. Dit is dus 3 keer 8, x tot de zesde, y tot de derde. Eraf. En nu komt die 125. X tot de derde, y tot de derde. Dan krijg je dus 24, x tot de zesde, y tot de derde. Even kijken, kijk even op het grote scherm wat er nog te zien is. Ja, eraf 125,
X tot de derde, Y tot de derde. Ja, en daar kan je verder niet kort te schrijven. Dat is het. Ik kijk nog eventjes na of ik geen foutje heb gemaakt. Maar dat is alles. Want dit zijn niet dezelfde dingen. Die X tot de zesde, Y tot de derde is niet hetzelfde als X tot de derde, Y tot de derde. En met plus en min verandert er niks aan de macht zelf. Hè? Het grond en het exponent blijft gelijk. Dus je mag daar ook niks mee doen. Dus als je zeg maar ook machten gaat optellen, bijvoorbeeld 7x kwadraat y, die kan je wel optellen bij 8x kwadraat y, maar bijvoorbeeld niet, wat niet kan, is dit. Want deze dingen zijn niet hetzelfde. Die zijn niet hetzelfde. Dus je moet echt ex alleen precies hetzelfde hebben. Dan gaan we naar e. Min 5. X tot de vierde tot de derde eraf. 2x tot de zesde in het kwadraat is gelijk aan. Dan krijg je dus min 5. X tot de twaalfde. En die min 5 wordt dus niet tot de derde macht gedaan. Waarom niet? Hij staat niet ook tussen de haakjes. Hij staat ervoor. En die derde macht, die is alleen voor wat er binnen de haakjes staat. Hier staat er 2 binnen de haakjes. Dus daar moet je hem wel tot de macht 2 nemen. Dat is dus een belangrijk verschil. Eraf, 2 in het kwadraat. X tot de zesde in het kwadraat is x tot de macht 12. Is. En dan krijg je dus min 5. X tot de macht 12. Eraf, 4 keer x tot de macht 12. Ik heb 5 keer die x tot de macht 12 tekort. Ik haal daar 4 keer nog x tot de macht 12 af. Dan heb je dus min 9 x tot de macht 12. En nu komen we bij 1. Daar zat ik eigenlijk al op te wachten. Ik denk, waar blijft hij nou? Waar blijft hij nou? Maar hier komt hij. Als je zo'n macht hebt, en het is met een min getal. Je hoort denk ik een brommer op de achtergrond. De tuindeur is open. Zo. Want de vaat was er nog wel uitgezet. En ik was al eerder op de achtergrond met de brommer. Ja. Nou, ik hoop dat het meevalt. Wat doe je hier? Hier doe je min 5 tot de macht 4. Maar let op. Die min hoort bij de 5. En als je hier geen haak omzet, krijg je verkeerd antwoord. Stel je voor, hè, je zou min 5 tot de macht. Ik doe even met een simpele getal. Stel je voor, we doen min 2 tot de macht 3. Min 2 tot de macht 4, dat is beter. Zo. Min 2 tot de macht 4. Dan krijg je dus min 16. Waarom? Dat minnetje staat er los voor. Heb je dit, min 2 tot de macht 4, dan krijg je 16. Het is dus belangrijk, een belangrijk verschil of de min wel of niet meegaat. Of het dus min 2 tot de macht 4 is of min 2 tot de macht 4. Dat zijn twee verschillende dingen. En hier moet je min 5, die min hoort erbij, min 5 tot de macht 4 nemen. Dus hier krijg je min 5, let op, haken eromheen tot de macht 4. En dan krijg je dus x tot de macht 12 keer 2 in het kwadraat. X tot de 4 in het kwadraat is x tot de 8ste. Nou, dit is 625. Reken maar na. Het is gewoon, ik doe dan eerst kijken naar wordt het positief of negatief. Het wordt positief. En dan weet ik 5 tot de derde. Ja, ik weet deze ook uit mijn hoofd, maar stel dat ik die niet weet. Ik denk, nou, dat is 125. Die weet je dan wel uit je hoofd. En 5 tot de derde, dan gewoon nog een keer 5. X tot de twaalfde keer 4x tot de achtste. En dan ga je het korte schrijven. Dan doe je nog 4. Dan ga je de cijfers bij elkaar nemen. 4 keer 625 is 2500. Spiek het even. En dan krijg je nog x tot de macht 30. Want bij machten plus. Oh, 20. Oh, mijn nou toch. Kijk, dat soort stomme fouten maak ik dus altijd. X tot de macht 20. Waarom? Bij machten keer tel je die exponenten die in de lucht zijn. Die tel je bij elkaar op. En dat was hem. Mooi zo. Ik zet hem weer stop.